Mijn broer die is zo ongeveer overleden aan kanker. Kist jou in die het wel een lesje freerun broeken kent? Tag die dan onder de video. De puzzelpost van deze week is woensdag Femke van der Wal. Ze is tredje in raad. Ze komt uit Drachten. In parkeren. En ik breng het boek No Nahata. Dingeman krijgt werken. Superleuk boek. Nou, het is wel mooi green trouwens. Dus even zien. Dit is nummer 41. Goeie. Goeie! Femke! Ja. Of is het ook Femke? Nee. Ik ben Femke. Dit is Femke? Ja. Nou Femke, Hoi. hey, hoe is het in Drachten? Goed, hè? Ja? Ja, het is het leukste plek om te wonen, hè? Dus Vind je dat? ja, natuurlijk. Maar waar winnen je hier? Nou, ik ben hier met mijn huid, met mijn mam, met mijn broer en met mijn zusje. Aha. En dit is? Sjoukje. Sjoukje. En hoe lang ben je maar vriendin? Oh, nog net zo lang eigenlijk. Ik denk een week of zo. Een week ben je vriendin. Ja. En hoe ken je hem elkaar? Scholen. Oud-Nick en Joost. Ja, voor scholen. Waar zit je hem op school? Gewoon maar aardig college. En dat is hier in Drachten? Ja. Hey, en wat is je doel? Nou ja, weet ik net eigenlijk. Wat was wist net was de burgerpost? Ik zit nou te denken om kapster, maar Oké. ik weet net dat ik dat vorig jaar had, maar Nee, nou ja. Lijkt het Maar het niet is wel een kist ergens een tabwerkje. ja, klopt. En doe dan Sjoukje? Ik was wel dansassistent bij Ressa. Want ik wil best een fotootje. Hey, en wat wil je hem doel van Joert? Nou ja, om een leuk video te maken met Reinoud. Want door Doston Freerun. Ja, klopt. En weet je wat dat wel? Nou ja, we hebben hier, nou ja, redelijk vlakbij hebben we hier een skateparkje, dus daar dachten we van misschien kunnen we daarheen. Oké, nou, gaan we dat doen. 1, 2, 3. Ja! We zijn nu bij het skatepark en hier achter u zit ik wel wat mensen nog wat dingen, trucjes en dat zouden we aan. Ja, cool. Ja, maar als ik dat doe, dan komt het net goed. Je had een zusje en nog een broertje, toch? Ja, klopt. En ik zeg al dat je foto's bij de ook heen. Dat is mijn broer, die is zo ongeveer overleden aan kanker. Jeetje. Ja, dat is heel heftig. Hoe oud was je toen? 4 jaar, En hoe oud was je toen? 6. Want hoe kwam dat dan? Nou, eerst waren we gewoon nog in Nederland en toen ja, gingen we naar het ziekenhuis bij ons in de buurt. Maar ja, daarna toen ben we naar Grange gegaan, maar vanuit Grange had ze ons verwezen naar Amerika ook. Zei iets, want ik weet net alles meer wat ik zei. Dus hij is naar het ziekenhuis geweest, eerst in Drachten. Ja. En toen is hij op de plaats in Grijns om hem daar te helpen. Naar Amerika, hij wil je dat dat heel duur is. We hier een sponsoractie opzetten. Daar gaan alle mensen bijvoorbeeld fietsen of rennen. Ze gaan alle heel die samen. Ja. En daarmee komen we naar Amerika toe. Ze zeggen dat het nog steeds net goed met hem gaat. Toen zeggen ze dat er nog een kankercel zit. En is het toen heel snel gegaan? Ja. Toen had ze volgens mij in een coma-lijn of zo. En toen is hij eigenlijk in zijn coma overleden. En toen weer 6 en hij weer 4. Ja, klopt. Ja. Hier is nog 4 jaar. Miste ik nog wel eens? Ja, zeker. Elke dag. Ja, dat kun je net uit in holle krijgen. Dat is echt, ja. Ik hier een nieuw gevoel toen ik uit de taxi stapte. Voordat we het hier oprieden, hier ik de voorkant van de boerenpleet zien. Hier een gezicht. De kamerruiten wie in de eigen, de vaddel wie de noos, de dakgoot wie een rempel in de holle en hier een pruk op van rijdt. Dit weer
even deze week. Wat vond je ervan, Femke? Ik vond het een hartstikke leuke dag. En dat Sjoukje? Nee. Hartstikke goed. En wat vind je van het boek? Ik vind het een hartstikke leuk en grappig. Nou, het is toch geweldig. Nog hoorde wie ik maar een puzzelpost en waar weet stel ik dan bij die voor de door. Op de bel drukken of klopje. Ik al haast je noemer op het door. Maakt het niks uit. Ik kom gewoon bij de del. En dan breng ik daar misschien ik wel een... Prachtig boek. Dat dacht ik. Hey, tot de week. Hoi. Het is positief, jongens. Ah, dat is mooi. Nee, Keutel. Dat met shit, dat Max corona. Wat moeten wij doen? Pompenleeuwen. Ja. Wij moeten meestal waskorgen.